Zondag 29 december, bijna het einde van het jaar. Het Zeeuwse nieuws van deze zondag. Ze zijn boos, heel boos, maar ook verdrietig en teleurgesteld. Dat er sprake zou zijn van begrip van de Roompot, daar hebben ze geen goed woord voor over. En hier achter mij komen ze bij elkaar om samen alle klachten te bundelen en op te sturen. Want ze willen het er niet bij laten zitten. Het is precies alsof je de deur tegen je neus krijgt. Want je had gehoopt voor hier volgend jaar een hele mooie zomer en een leuke zomer te hebben. Maar dat zit er momenteel niet in. Alle kosten die we gemaakt hebben, vallen in het water. Gedupeerde huurders van camping Zeebad in Breskens kwamen vandaag bij elkaar. Vakantiebedrijf Roompot heeft de huur opgezegd van 200 staanplaatsen voor chalets en staakervens. En de huurders voelen zich zwaar gedupeerd. Wat willen we? Ja, begrip voor de situatie zeggen ze te hebben, maar ja, dat voldoet natuurlijk niet. Het emotionele leed en het financiële leed is zo groot bij de mensen. Dat is onbeschrijfelijk. Ik heb het er heel moeilijk mee, sorry. Ja. Alle klachten worden nu gebundeld en gaan richting Roompot en gemeentebestuur. Als dat niks oplevert, dan stappen de huurders naar de geschillencommissie. Dit is categorie 3 vuurwerk. Dit zijn de single shots, maar ook de Chinese rol. Eigenlijk waar het om gaat voor volgend jaar. Want vanaf dan mag dit soort vuurwerk niet meer worden verkocht en afgestoken. Een maatregel voor de bühne, denkt de vuurwerkbranche. Ik denk niet zozeer dat dit vuurwerk een groot probleem geeft. Ik denk meer dat het illegaal vuurwerk het grootste probleem geeft. Alles wat je nu eigenlijk hoort, dat zijn eigenlijk de zware knallen van illegaal vuurwerk. Qua omzet verwachten de verkopers door de maatregel geen klappen te krijgen. Ik denk dat het doorgaans wat gaat verleggen. Dus dat ze dit niet meer kopen en dat ze ander vuurwerk kopen. Dus ik denk dat het niet zozeer veel uitmaakt. Maar dit zou wel eens een opmaat kunnen zijn naar een totaalverbod op vuurwerkverkoop. Niets is zeker. Rij je vandaan nog op een fiets, dan weet je morgen niet of je daar bijtelling voor krijgt. Dat is voor vuurwerk eigenlijk ook zo. Dus misschien nog eens een jaar of 5, 10... Ik hoop nog zo lang mogelijk. In de Catharinakerk in Hengsdijk zijn deze dagen de kerkbanken niet te zien. De kerk staat namelijk vol met honderden kerststallen. De parochie krijgt de kerststallen een paar dagen te leen van verzamelaars. Die hebben de stalletjes vanuit de hele wereld meegenomen. Van Afrika tot Zuid-Amerika tot Azië. En ook al komen ze uit verschillende landen, er zijn veel gelijkenissen. Over het algemeen is de pose van Maria knielend en Jozef staat dan rechtop en het kind ligt in de kribbe. Dat is eigenlijk ook de essentie van heel het verhaal. Meer hoeft het niet te zijn. Een kerststal met die drie elementen, dan is het al een kerststal. Met meer dan 600 kerststallen is het misschien lastig een favoriet te hebben. Of toch niet? De kerststal van onze parochie zelf. Een kerststal uit 1906. Dus een hele oude kerststal al en die gaat hier ook al die tijd al mee. Ziet er nog heel goed uit en wordt elk jaar ook opnieuw opgezet. En van de geleende kerststallen? Wat ik hele mooi vind zijn kerststalletjes uit kerstgroepen uit Vietnam. Gemaakt van rolletjes papier. Ja, er zit ontzettend veel geduld in. Echt engelengeduld. De kerststallen zijn morgen nog te zien. Daarna gaan ze weer terug naar de eigenaren. Om waarschijnlijk volgend jaar tussen kerst en oud en nieuw weer naar Hengsdijk terug te keren. In de Zeeuwse documentaireweek vanavond niet één, maar twee documentaires. De Zee zat erin wordt iedere half uur vertoond. In deze mini-documentaire maken we kennis met schelpenverzamelaar en kenner Gerrit de Zeeuw uit Zaamslag. En in Soldaat zonder wapen staan zorgverleners in oorlogstijd centraal. In deze documentaire worden interviews met ooggetuigen van toen en nu afgewisseld met nagespeelde scènes. En toen begonnen de beschietingen. Aan één stuk door. O heer, o heer, o heer, bewaar ons toch. Soldaat zonder wapen wordt vanavond nog uitgezonden om 21:30 en 22:00. Klaar voor de start. Voor de deelnemers aan de eindejaarscross in Axel is het niet uitbuiken, maar uitrennen, zo tussen kerst en oud en nieuw. De hardloopwedstrijd staat voornamelijk in het teken van gezelligheid. Ja, je ziet veel terugkerende gezichten inderdaad. Vaste klanten, vaste lopers, die weten ons wel te vinden gelukkig. En dat maakt het ook leuk, samenhorigheid en de gezelligheid staat wel voorop inderdaad. De cross bestaat al tientallen jaren en staat natuurlijk in het teken van zo snel mogelijk de finish bereiken. Al is dat niet het belangrijkste.
Ja, dat klopt. En vooral voor de oliebollen erachterna. Want in België kennen we dat zo niet, oliebollen op oudjaarsavond, op nieuwjaarsdag. Daarmee dat ik ook de kortste afstand toe. Na de kerst even al het eten van de kerstdagen eruit lopen. Dus inderdaad, is dat tegenwoordig is dat traditie geworden, ja. Ik doe er al heel mijn leven mee. Ik doe er al 30 of 40 jaar, zolang dat die cross is, doe ik er mee. Dus, Is het voor jullie ook een soort kerstkilo's eraf sporten? Nee, ja, niet, ja, voor mij niet per se. Ja. Ik ben wel iets aangekomen met de feestdagen, dus het mag er wel af. Maar leuk om te lopen hier in Aksel. Altijd prettig met de eindjaarsfeesten. Dus ja, we hebben het gedaan, hè. Straks nog 10 kilometer. En dan zit het erop voor dit jaar. Vandaag hadden we opnieuw te maken met vrij veel hoge bewolking, maar het bleef wel droog en zo nu en dan was er ook een flets zonnetje zichtbaar. Het zicht was goed in Vlissingen, al waaide het vandaag wel iets steviger dan gisteren. De wind kwam uit het zuiden, windkracht 4. Vanavond en vannacht houden we opklaringen en wolkenvelden bij die matige zuidenwind. En de minimumtemperatuur komt uit op 1 of 2 graden aan zee en meer landinwaarts kan het kwik zakken tot dichtbij het vriespunt. We verwachten geen mist. Morgen krijgen we een hele mooie dag met fraai weer. Meer zon, er komt vrij veel zon. Er is ook wel wat bewolking en het blijft droog met een middagtemperatuur die komt te liggen rond 7 graden. De wind wordt nog iets sterker, is vrij krachtig, windkracht 5 uit het zuidwesten. Oudjaarsdag verloopt droog met geregelde zon en later op de dag volgt wel meer bewolking, maar het blijft droog. Het wordt ongeveer 7 graden bij een matige oostelijke wind. Tijdens de jaarwisseling wordt het waarschijnlijk mistig en ligt het kwik net iets boven het vriespunt. De eerste dagen van het nieuwe jaar verlopen, zoals het nu eruit ziet, ook droog met de zon erbij. En dat is over het nieuws van deze zondag, de 29e december. Kijk voor meer Zeeuws-nieuws op onze site of op de Omroep Zeeland-app op uw telefoon. Ik wens u nog een hele fijne zondagavond.